Toen ik 17 was, kwam ik voor het eerst in aanraking met de psychiatrie, als patiënt dan wel te verstaan, omdat ik last had van psychose. En ik ben nu over de 50 en in al die jaren die daartussen zitten heb ik diverse opnames meegemaakt. En ben ik eigenlijk altijd wel cliënt gebleven in de geestelijke gezondheidszorg. En in die rol heb ik vaak te maken gehad met grenzen. Met duidelijke grenzen, zichtbare, maar ook met onzichtbare grenzen. Ik ben heel lang opgenomen geweest in een psychiatrisch ziekenhuis dat midden in de stad staat. En wij psychiatrisch patiënten gingen elke dag bij de bakker het brood voor de afdeling halen. En dat betekende 10, 12 broden die we alleen meekregen als we zo'n karretje op wieltjes achter ons aansleepten. Ik vond het afschuwelijk als ik het brood moest halen, omdat we dus herkenbaar waren aan de kar op wieltjes, maar ook aan hoe we ons gedroegen, misschien wel hoe we eruit zagen. Als we het bakkerswinkeltje binnenkwamen, dan viel er een stilte. En mensen weken wat uiteen, wilden niet te dicht bij ons in de buurt staan. Ik voelde dat, ik zag het niet, want ik keek altijd star naar de grond, omdat ik me rot schaamde. Toen ik eenmaal met ontslag ging uit het psychiatrisch ziekenhuis, ben ik nog wel eens weer bij dat bakkertje geweest om mijn eigen brood te halen. En toen stond ik ineens aan de andere kant van de grens, omdat ik toen zag gebeuren wat ik al die tijd, al die jaren had ondervonden. En wat ik zag gebeuren was dat het er gezellig was. Er werd gekletst door de wijkbewoners met de bakker. En op een gegeven moment ging de deur open. En daar had je ze. De twee psychiatrische patiënten met de kar op wieltjes. Het gesprek verstomde. Mensen weken een beetje uiteen. Soms werd er zelfs een beetje gegniffeld of een veelbetekenende blik geworpen. Ze voelden het. En het is afschuwelijk om dat te zien. Dus ik heb in die zin al vroeg beide kanten van een grens meegemaakt. Ik heb het zelf ondervonden en ik zag het gebeuren. Ik ben natuurlijk in het begin vaak boos geweest op al die andere mensen in het winkeltje. Die dus eigenlijk een grens trokken. En zeiden wij zijn hier en jullie psychiatrische patiënten staan daar. Maar later heb ik me ook gerealiseerd. Die grens je eigen maken in jezelf en denken dat je altijd aan de andere kant staat dan waar de gewone mensen staan, is nog veel schadelijker dan wat mensen in het winkeltje deden.